Welkom bij de tentoonstelling van Cor Onklin. In Jouwert, zonovergoten en in het prachtige gebouw van Obe, Land van Taal. Dat gaan we ook zien in de tentoonstelling. Niet alleen kunst, maar ook prachtige poëzie. Welkom bij de opening van de expositie van het werk van Cor Onklin. Cor Onklin, waar het over gaat, die deze prachtige werken gemaakt heeft, die was een zeer maatschappelijk betrokken kunstenaar. Blok bij blok bij blok, alle blokken naast elkaar, al is het maar voor even. En we hebben ook inderdaad wat Friese dichters via Rikst, collectief Rikst met Siets zijn benaderd om werken, dat zie je hier tussen de schilderijen hangen, om het ook naar het nu te halen en ook naar de roots van Onklin in Leeuwarden en Friese taal. En het had een gedicht opsmieten dat heet Bij een blauwe Rijnbeem en een Rijnbogen. Krijgt hij bij de straat, skoddet hij heen en weer en roept: lip je dan, godverdomme! Ik ben bosk en groen voor die, massa voor die, gruus voor die. Die zin van leef dan godverdomme. Nou, mensen die Cor hebben gekend, die horen het zeggen. Hij is er fysiek niet meer. Zijn kunst is er nog wel. Zijn mens zijn is er ook nog gewoon. En in die zin mogen we gewoon gelukkig ook hem hier vanmiddag opnieuw onder ons hebben. Wat er in zijn leven ook is gebeurd, hij behield de ontvankelijkheid en puurheid van een kind dat de wereld aan het ontdekken is. Ik ben Marleen Onklin, levensgezel van Cor Onklin, de kunstenaar, de kunstschilder, waarvan hier een prachtige tentoonstelling is ingericht. Helaas leeft hij niet meer. Hij is in 2003 overleden. Maar u zult zien bij de rondgang van de tentoonstelling en ook geluid wat u straks hoort, hij leeft volop via zijn kleur, via zijn schilderijen, via zijn teksten. Dit zijn dus werken van Cor Onklin. Maar bij deze tentoonstelling is een prachtig deelproject. En dat is met Friese dichters. Die zijn uitgenodigd in de voorbereidingstijd om een tekst te schrijven bij een schilderij van Cor Onklin wat op deze tentoonstelling hangt. Cor Onklin is geboren en opgegroeid in Leeuwarden. Zijn vader had een grote woninginrichtingszaak aan de Voorstreek. En het was een hele artistieke en vrijzinnige familie. Waar Cor als kind met tekenbegaafdheid en muzikale begaafdheid heel goed in gedijde. Zijn vader was een grote voorbeeld en dat komt ook wel eens terug in schilderijen en in zijn teksten. De tentoonstelling heeft als titel Verwondering en Verontrusting. Waarom deze titels? Dat zijn echt de twee leidmotieven, de belangrijkste in het leven van Cor Onklin en in zijn kunst. Ja, we staan nu stil bij het schilderij Archibald. Dit werk, met zijn grote rode baret, met als ondertitel De Kantonaanse Verteller. En vragen mensen aan Cor, wat is dat? Ja, zegt hij, dat is mijn fantasie, de Kantonaanse Verteller. Kijk, hier in de achterzaal, dat is een explosie eigenlijk van kleur en van vormen. Andere dan wat we in de lange ruimte hiervoor zien. En het bijzondere is, dit is allemaal werk van de laatste 8, 9 jaar van Cor zijn leven. Net alsof hij, wat in veel schilderijen ook terugkomt, verontrusting. Alsof hij dat achter zich kon laten op hoge leeftijd. En zich helemaal kon overgeven aan de vrijheid en het spel van kleuren en van vormen. Een heel mooi voorbeeld, heel illustratief over verwondering. Dat zien we hier in deze kunstwerken. We reden een keer naar het stadje, boodschappen doen naar het atelier. En onderweg zei Cor, goh, we moeten straks even stoppen, want daar ligt iets. En ik zei, wat? Nou ja, zo'n ding van een auto. Nou, dat zie je straks wel. Wij op de terugweg stoppen. En ja, daar lag zo'n afgerold plastic ding van een auto. Iedereen die dat ziet denkt, oh god, dat is een oud ding, dat is goed voor de stort. Maar wat zag Cor en wat zien kunstenaars? Die zien die vorm. En die zien, hé, dat zei Cor ook, dat is een mooie vorm, daar ga ik iets mee doen. En zo zijn ook de totem
palen ontstaan. In deze ruimte staat een totemgroep en aan het begin, de blauwe, de Blue Rhythm Rascals. Dat was de titel van de jazzband waar Cor in speelde. Ja, dat zijn PVC-buizen. En daar heeft hij dus een heel mooi iets nieuws, een kunstobject van gemaakt. Schilderen was voor hem net zo belangrijk als ademhalen. Iedere dag zat hij op het atelier. We staan hier bij een werk wat bij uitstek eigenlijk die verontrusting weergeeft. Dat is dit werk. Het is een klein werkje met krijt en acrylverf. Dat heeft Cor gemaakt naar aanleiding van de ellende in Bosnië en Sarajevo. Dit werk heet ook Vrouwen van Sarajevo. En zijn tekst spreekt boekdelen. En het doekje naast gaat ook over verontrusting en over de narigheid en de ellende en het kwaad wat er is in de wereld. Dit is het portret Izzy, mon ami. Mon ami, mijn vriend. Izzy was een Joodse vriend, een jeugdvriend. En ze bleven na schooltijd contact houden. De oorlog brak uit, ze waren toen 22, zoiets. En ja, de Joodse mensen hier uit Leeuwarden werden op een gegeven moment ook allemaal opgepakt en weggevoerd, gedeporteerd naar de kampen. En er zijn er maar heel weinig van teruggekomen. In 1943 voerden ze hier naar het kamp en zagen we elkaar niet weer. Wanneer er iets ergs gebeurt tussen mensen en volken, denk ik aan je. Erg vaak. Ik heb je op het doek gezet, heel wat jaren later. Zoals ik dacht dat je geworden zou zijn. Een leermeester. Een tijdloze tekst en een waarschuwing. Laten we onze vrijheid koesteren en bewaken. Hoe kostbaar is die? Dat was een van de boodschappen, een belangrijke van Cor Onklin als mens. En wat ook in zijn schilderijen tot uiting komt.